zo'n dag vandaag. En ik wou nu op die topic gaan schrijven, hè. Want het is een baie sensitive topic. Maar ik heb iets voor Jocelyn geschreven, om net die story alive te houden. Zo, ja. Hoor gewoon erin. Want jouw naam is wat ons roept, via ons wie ons zoekt, zo was het. Jocelyn antwoord mij. Want jouw naam is wat ons roept, via ons wie ons zoekt, was het. Jocelyn antwoord mij. Kijk je, van die spoor wat gespun wordt, die tijd draait alle man. Die komen net gevonden, wat die spoor maak je zin. Die spoor wordt wat zijn, ze la houden ze in de lijn. Lijkt maar hulle weet waar te weet, hij kan dat nog verdwijnen. Ironisch hoe hulle allemaal kan koop met die pijn. Hulle denkt zeker, oh, ze stoen ons fout voor die game. Maar wie is ik te blame? Ik maak dit het zijn, en je hoopt dat ons voor Jocelyn ook kan krijgen wat om te dank. Dat alles zit gebeuren net zo vondig. En niemand weet nog niks, wat die ijs raak al hoe dunner. Die waarheid gaan uitkomen, alles zit deze vrienden onschuldige. Kunt die goed te eten van binnen. Die wereld is snaaks van ons en us en trust is laag. Dus kijk nou waar je kind nou is. Die kind is weg en hulle sit dit in de stasie. Maar hulle moet weet, my bro is God, hy slaap. Via hoe is wie ons soek so vaste. Jocelyn antwoord my. Want jou naam is